Meer werkruimte, meer zitgelegenheid, ja, en alles fris, nij en lucht. Sa schucht het nieuwe gebouw van Hagens in Dokkum eruit. Na haast een ierwerk is de verbouwing klaar. Het personeel kan nou eindelijk weer mensen in het restaurant ontvangen. En daar had ze lang naar uitzongen. In coronatijd mocht het natuurlijk net. En daarna koert bij ons net meer. En dat is voor u als personeel, dat is uw gastvrijheidsstukje. Dat vinden we wel heel leuk en het is een heel leuk onderdeel van uw werk. En dat hebben we wel heel erg gemist. En nu waren we met een bruisende zaak, met een pruttenmeester zitten. En dat is voor de sfeer onder het team is ook hartstikke leuk. Want iedereen wordt vrolijk van en dus daar doen we het ook voor. Oor het concept is net volle verloren. Nevens de eigenaar binnen de klanten na al die jaren nog hield hij tevreden. Maar het bekende broodje gezond. Maar er komen wel wat lietse verhoringen aan. Uiteindelijk ben we nog van plan om hier een versmarkt bij te beginnen. Dus dan krijg je een shop-in-shop steeds maar. Tegelijk is te lunchen. En de kun je nou bestellen online, met QR-codes, bij de balie, bij de zuil, etc. Dus het is al hier mijn gemak, digitaal gemak. Maar de verbouwing wil Hagens hem vooral onderskieren van orenlunchrooms in Dokkum. Of er aan ze meer personeel nodig is, moet nog besjoen worden. Maar de komende tijd bloot het onpoortje. We zijn nu ook in de voorbereiding om alles klaar te zetten. Zorgen dat we goed strak kleerstof voordat iedereen aan zijn komt. En dan geven we de farmacie aan. Een grote glimlach erop, dat helpt sowieso.